behoorlijk spanning kwam. En dit gaat over een jongen in de nacht. Langs de schoorsteen klimt in de nacht vol vederlichte nevels, plakkend aan de gevels, van huis met een scheur in hun ziel, een jongen omhoog. Stalen treden ruw in zijn hand en de lucht steeds een tikje ijler, gedempt getoeter van beneden. Hij wil zien wat uitzicht hebben betekent, voelen dat de morgen ver is en het leven wijs. Op de rand van het bakstenen gevaarte wil hij de glinstering van het stadje kunnen plukken en verteren, zodat het als kant en klare plannen van licht morgen klaar ligt naast de begintuin. Verte, nacht en hoogte geven immers uitzicht, inzicht en diepte, hoopt de klimmer, terwijl de grond steeds verder verdwijnt en de angst de draak steekt met zijn idealen. Als ik maar boven kom, smeekt hij de godin van de voorzienigheid en van de spiegels, dan is alles duidelijk, de weg verlicht, route gepland, toekomst schitterend helder. Alleen houden de treden nooit op. Ja. Ja.